Boutje? Ja, die kringen van jou. Hier hillen. Oh, tegen de keeper. Ja, goed zo. Dat is hier mooi. Goed zo, waar is de bal? Goed zo. Go op je. Goed zo. Goed zo. Vrijkomen. Pak op! Fast! No, everybody! Kom op je! Goed zo! Meijgen! Nee, op een kwartje! Bijna voor! Iets veranderen! Veel breed, meidje! Veel breed! Heen! Kopper! Ja, Jere! Dit is niks! Dit ben de achter! Dit is hè? Naar voren! Kom op! Kom op! En! Heen! Goed zo!